je belachelijk te maken, zoals Kevin is. Ten eerste, als je op een 5 staat en je zit op de danser, komt het lievelingsliedje van jou, dan begin je net zo te dansen. Tip 2, om iemand zelf belachelijk te maken, voor heel de klas, maak het uit met jou. Voor altijd. Oké, tip nummer 3 om je belachelijk te maken. Je houdt van One Direction als jongen! Oh nee, dan ben je echt gay. Staat je toch? Ja, dat is waar. Oké, tip 4 is Monster High. Heb je die al eens goed bekeken? Allee, dat is net een beetje uw kop eigenlijk, Kevin. Nou, tip 5. Met een roze helm over de straat fietsen. Een beetje zo. Zo. Oh nee, ik val. Oh. En dan nu de laatste tip om je belachelijk te maken. Je bent iets vergeten. Je moet het toch aanvragen met Amber terug. Wil je terug met me aan? Nee, vergeet het. Oh, nu ben ik echt belachelijk gemaakt.